Welkom bij Venray Beweegt, Venray Danst. In deze tijd is het natuurlijk extra belangrijk dat we blijven sporten. Daarom gaan we iedere dag samen bewegen. Wij gaan dit doen in samenwerking met het Danshuis. Wij zelf, Jansen, Dansen en Sporten. Gemeente Venray natuurlijk, Venray Beweegt. En degene die voor onze filmpjes gaan opnemen, Pela Maas TV. Natuurlijk willen we voor iedere leeftijd wat aanbieden. Daarom gaan we filmpjes posten voor kinderen, voor volwassenen, maar ook voor ouderen. We wensen jullie allemaal veel succes en doe je best! Hallo allemaal, daar zijn we weer. We gaan vandaag weer lekker dansen en dat doen we voor de leeftijd van 2,5 tot 5 jaar. Maar ben je jonger of ben je ouder, dan mag je natuurlijk ook meedoen. We gaan 2 liedjes doen en die kennen jullie allemaal. De Wielen van de Bus en Baby Shark. Veel plezier! Is wel goed dat al. Ja. Oké, komt ie aan hè, de wielen van de bus. Laat zien die armen. De wielen van de bus gaan rond en rond, rond en rond. Heel goed. En de bus gaat rijden. Als de bus gaat rijden. En de deuren van de bus open en dicht, open en dicht. Als de bus gaat rijden. Als de bus gaat rijden. En dan de lampen aan en uit, aan en uit, aan en uit. De lampen van de bus. Als de bus gaat rijden. En goed luisteren, wat gaan we nu doen? De mensen in de bus gaan op en neer, op en neer, op en neer. De mensen in de bus als de bus gaat rijden, als de bus gaat rijden. En dan? De wissers van de bus gaan heen en weer, de wissers gaan heen en weer. Laat ze zien, Ties. De wissers van de bus, als de bus gaat rijden. En dan? De toeter van de bus zegt toet, toet, toet. Ik doe op jouw toeter, hé. Toet, toet, toet. De toeter van de bus, als de bus. En dan de bel in de bus doet tring, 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 tring. Als de bus moet stoppen, als de bus moet stoppen. En dan gaan de deuren weer open en dicht, hè? Laat zien. De deuren van de bus gaan open en dicht, open en dicht, open en dicht. De deuren van de bus als de bus gestopt is, als de bus gestopt is. Let op, we gaan zwaaien. Dag allemaal, dag allemaal, dag allemaal. We gaan even rondrijden, kom maar. De wielen van de bus gaan rond en rond. En je mag om de tafel heen rennen, om de stoelen. Maar de bus gaat een beetje sneller. Sneller, sneller. Als de bus moet rijden. Hey, goed gedaan. We gaan het volgende liedje doen en dat is het liedje van de Baby Shark. Pak je even je haaienvin erbij. Even boven je hoofd. Want de haai die gaat even zwemmen. Zwemmen. En stappen. Stap maar mee. En jullie kennen die allemaal, hè? Laat je vinger zien, want dat is de babyhaai. Baby. Baby shark. Baby shark. En mama. Hoe doet mama haai? Mami shark. Heel goed. En nou komt papa en die is heel groot. Shark. Daddy shark. Papa is heel groot. Let op, hij komt je pakken. Daddy shark. En oma? Oma heeft een kunstgebit. Oma shark. En opa, heel groot. Grandpa shark. Grandpa shark. Goed zo. En we gaan op jacht. Let's go. Goed zo. En we mogen weer gaan rennen. Run away. Let op, want de haai komt je pakken. Hij pakt je in je billen. Hij pakt je in je billen. Save that. Goed zo. Save that plastic. We hebben nog een haai die rond het redden is. En it's the end. Hoe moet hij dan? It's the end. It's the end. It's the end. Nou, goed gedaan allemaal. De volgende keer gaan we weer lekker verder met een volgende dans. En ik zie jullie dan weer. Doei doei!